Hallo iedereen van Julius.com. Ik ga weer voor jullie een nieuwe film maken. Filmpje, sorry. En als eerste gaan we beginnen over dit. Zitten. Dat dan niet op dat van vorige keer. Eerst die. Dit en dit. Dit is van de zaag, dit is kennis van meer, dit is van de wiel, dit is snijden, dit is gobben. Dit. Hier. Dit. En dan nog dit. Zo. En ook nog dit. De zwaar. Dit. Dit. Ik ben fan van Ajax. Kan je misschien wel zien. Dat ik voor een Ajax heb. Dit. En dat is dit. Alsjeblieft. Zo. Als je aan eten. Zie je dit nog? En als allerlaatste hebben we ook nog hier zijn dan nieuwe helden. Dit is Bill, dit is Nima en dit is Aquero. Oh ja, en dit is nog van Bommel. Nou jongens, ik zou het heel leuk. Oh ja, en jongens, ik moet je nog heel... Kijk, dit is echt een hele coole Pieter. Hoe dan? En jongens, ik zou het heel fijn vinden als jullie op het groene duimpje klikken en ook toch abonneren. Later.